excited for your birthday party? Yes. Yes! Yippee! How old are you? Hoe oud ben je? Moet je zetten? 5. 5 jaar. 5 years old. 5 Years. So they have here different activities. They have a nice building. We are going to the place for the birthday. Knop en ja. Knop en. Yeah. The vacation for the birthday party. Ja, maar ja, we gaan zien wie dat er allemaal nog gaat. Ja, stel dat er iemand zou wegvallen of zo, dan komt het naar binnen en we worden aangeleid. Want ja, dan moet je dat er niet komen. Ja, zeker. Dat is ik weet niet wat daar we hebben dat meegeregeld. Ja, en voor de rest ga ik nog vragen, want ik weet voor de minister en zelf is het tot 3 jaar gratis. Maar ik zal het eens navragen. Jullie hebben om 2 uur kinderchampagne en om 3 uur hebben jullie eten. Jullie hebben chips in je frigo. Ja, alles wordt eigenlijk van ons uitgedaan. Wat we doen, wij zoeken de chips op. mooi hè, Noah? Zumba. En jullie bestaan om 10 voor 4. Dat is nog een cake. Jullie hebben ook Een kat. Ja. die tijd, dat zijn de eigen kooktijd, zal ik zeggen, want we hebben bieden nog 2 andere feestjes en appel voor jullie opgezet, voor jullie speeltjes. Jullie kinderchampagne is voor de kindjes en training. Ayan, de piñata ni birthday gibra. Piñata. Over the phone. Dat weet ik niet. Nog hier. Ja, dat ga je doen. En al die fontein, kijk die, Mooi. die wordt te groot. Kijk, en die gaat stoppen.
Happy birthday. Wow, een dino kaartje. Happy birthday. Je moet dat open doen en lezen. Kom, goeie lezen. Kom. Dank u voor de kakastamp. Oh nee. Beste Noah, van harte proficiat met je verjaardag vanwege je matches. Nathan, Jacob, Victor, veel plezier. Dankjewel. En ook voor de hele wereld van de stopterbom. En dan bakken we nog kakken. Ook nog kakkertjes met hierin. Wauw. En nu opentrekken. Ja, nog een pakje. Ja, kijk. Dat openlaten. Ja, dat niet. Die kan vanzelf redden, want daar is een afstand. Nee, maar ik kan niks aan doen. Hij wil dat open doen. Ja. En die kan zo gaan. Hop. Kom, Nathan. Wil je daar komen? Kom, we gaan er wat blijven. Of moet jij nog verjaren? Jij bent al verjaard, dus eigenlijk heb je 2 keer feest. De dag van jouw verjaardag en vandaag. En die worden geïnspireerd. Het is vandaag zijn verjaardag. Oh, en jij bent vandaag ook echt jarig. Ja. Hoe leuk is dat? 2 uur was hij geboren. Dus. 1 Oeh. uur 38, hè? Ah, 1 jaar Oh, zo. leuk. Zoiets. Dankjewel, vriend. Zeg, en wie weet er wat wij doen als er een kindje jarig is? Een bandje. Ja, dan krijg je een bandje. Maar wat doen we nog als iemand jarig is? Wat doen we allemaal? Taart eten, ja. Frietjes maken. Frietjes maken, ja. Maar vandaag gaan jullie geen frietjes maken, gaat de keukentjes maken. Ja. Frietjes eten. En ja, jullie gaan dat frietjes eten. Maar wat doen wij nog als er een kindje jarig is? Noah, Noah, antwoord. wat doen wij nog als er iemand jarig is? Dat gaat de stoel, Zingen. Dan- Happy birthday, Mama sis. heeft het gezegd. Ik heb al gezegd. Ja, en Noah, jij mag van de koe. Oké, maar jullie moeten wel allemaal heel luid meezingen. Jullie zijn een kleine groep, maar jullie kunnen dat wel. Oké? 3, 2, 1. Happy birthday. To you. Happy birthday. En de koe zegt, I love you. Happy birthday to you. Hippe piep. Hoera! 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 De pieper, de piep. Hoera! Voor jou? Oké, Noah, je mag op jouw knieën gaan zitten. En dan, wacht hè. Dan moet je de fles zo vasthouden en dan met je 2 duimen zo omhoog. Duwen, duwen, duwen! Duwen, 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 kom aan Noah! Nog eens! Hier is hem. Wacht hè. Nog eens draaien. Ja. Nog Nu gaan we een. drukken, hè. Ah! Yippie! Oké. Jij
voor jou. De kinderen zijn dan niet krijgen een appelsap, maar voor hem sowieso appelsap. Ja. Mag je dan ook al kinderchampagne proeven. Ja. Noah, wacht opzij! Ik moet een beetje kappen. Proef eens, Noah. Proef. Lekker, dat is net zoals appelsap. Je moet dat altijd eerst voorproeven. Ja. Het is van een goeie jaar. Is het lekker? Ik ga dit aan, want ik weet niet Het is dat voor een Noah. Noah. Pas op, Oei, wat? tot je make-up niet om. Pas op. Nee, jij niet? Zeker? Appelsap drinken. Ik wil een passen. Oké. Ja, dit gaat appelsap. En Heb ook appelsap. Ja. Eentje jou. Op de stoel helemaal. Kan dat er één kindje niet in? Ja, niet veel. want- Ja, oké. Lieverd, pas op. Yippee! Go, Nathan! Mayonaise of ketchup? Of allebei. Ketchup? Ketchup is de rode, ja. De witte? Gaan we dat wel even. Pas op! Hou je bord erin. De volgende! Wat is dat? Wie is de volgende? En dan denk ik... Ja, staat hier. Nathan. Kom maar. Jacob en Victor. Kom maar. Jacob. Nathan. Die Nathan. Jij krijgt de boeken weer. Ja, wacht nog. Wauw. Wauw, smakelijk. Kan je dat door? Ja. De kleinste van de hoofd. Hoi, flink eten hè. Flink eten. Groentjes, wie wilt een komkommer, bekintjes en tomaat. Noah, wil je wortel? Je vindt het lekker hè? Als jullie nog 5 minuten hebben, dan pak maar. Maar ik wil groente. Wie wilt nog komkommer en sla? Sla? Wie wilt sla? Jij wilt? Sla.
Niemand. Oké. Smakelijk. Moet dit heel lang Jongens. Smakelijk. Alleen maar komkommer. Duizend. Veel, hè? Duizend groenten. Kijken naar de papa. Klinkt op Peter. Weet je wat dit is? Biden. Nee, Biden. What is that? Cool. Nee? Dat is ledig. Oh ja, hij ledig. Oh ja. Dat is niet zo. Oké. Jullie krijgen allemaal 1 drankje van ons. Je kunt kiezen cola, appelsap of koffie, Fanta of Sprite. Of Sprite. Je bent zo schattig. Oké. Wie wil er cola? Vinger in de lucht. Een grapje. Jij hebt ook cola, hè? Ik wil alles. Alles? Oké, ik ga afpakken. Nee. Daar zit het eten. Fanta, vinger in de lucht. Jongens, kunnen jullie antwoorden? Wie wil een Fanta? Sprite. Wie wil er Sprite? Vinger in de lucht. Wie wil er appelsap? Vinger in de lucht. Appelsap. Appelsapje. En water. Mama, jij wou wel appelsap, hè? Ah. En ik wil alleen brandwater. En wat wil jij drinken? Mama heeft heel veel flesjes. Wat wil jij drinken? Niks, oké. Ik eet toch ook niet? Ik ga niet zo Smakelijk. Dankjewel. Ik ga weer de cola. En ook de appelsap. Wat? Ik wil maar niet. App. Oh ja, ik vind het makkelijk. Voor aan de achterste zwembad door. Wat is drinkline Noah, eten. Ik ook. Mama. Wie wil tomaatjes? Mama. Mmm.